jullie zijn? Kom, ik wil naar de aap en het gaat zo wat regenen. Linkse. Nou, dat ben ik wel zeker. Mag ik bier stellen? Echt vet man. Ja. Die is ook een keer wel haaien man van bier. Dat kan. Ja, dat kan. Ja, als het kost. De SRA is een dierenpark, daar kan ze zelf tijgers en leeuwen in fles geven. Die willen alleen een beetje verdoofd. Oh ja. Dat is wel tof. Je kan hem elkaar, je moet slot zien. Als ik vinger op de voet ga kijken. Kom wel, eens krijg je dicht toe, hè? Kom maar niet. Kom maar zien. Dit is kapot. Mag ik dragen les?